Hey dames en heren, super tof dat jullie kijken naar een nieuwe vlog. Mijn naam is Leroy en ten eerste wens ik jullie een super gezond, gelukkig, gezegend 2021. 2020 was natuurlijk een heel raar jaar waar we heel veel beperkt waren, waar we niks mochten, waar we niks konden doen. Ik hoop in 2021 dat het een heel mooi jaar wordt en waar we onze vrijheid eigenlijk weer een stuk meer terugkrijgen. Ook gaat er in 2021 wat veranderen. Het is blijkbaar op mijn werk een nieuw beleid dat we in zo min mogelijk tijd zoveel mogelijk spullen weg moeten brengen. En dat houdt in dat ik eigenlijk elke dag al een beetje tijd tekort kom. Dus je moet het begrijpen, of misschien begrijp je het ook, dat als ik ga vloggen dat het een hoop tijd kost. Want ik moet de camera positie geven. Ik wil altijd even wat vertellen, wat praten, wat filmen. Dat kost allemaal tijd. En ik doe het allemaal zelf. Ik heb geen cameraman bij me. Ik film mezelf. Ik zet de camera op plekken neer. En dat kost gewoon te veel tijd. Dus je begrijpt nu dat het heel moeilijk is om dan nog een vlog op te nemen. Ik bedoel, ik moet al heel veel spullen wegbrengen in zo min mogelijk tijd. En dat maakt het allemaal wel vrij lastig, moet ik zeggen. Dus hoe dat dan vorm moet gaan geven in de toekomst, dat weet ik niet. Stoppen? Nee, ik wil niet stoppen, want ik vind vlogs maken echt wel het leukste wat er is. Ik vind livestreamen en gameplays maken van Eurotruck vind ik ook hartstikke leuk. En daar blijf ik ook zeker mee doorgaan. Maar ik had niet verwacht, ik heb nu 3 video's gemaakt en ik had eigenlijk niet verwacht dat ik het toch zo leuk zou vinden om beeld te maken en te video editen. En het is wel een beetje mijn passie en dat heb ik altijd gehad. En dat is nu natuurlijk omdat ik het met mijn werk kan combineren 2 keer zo leuk. Alleen hoe dit in de toekomst eruit moet gaan zien, ja, dat weet ik dus niet. Misschien als er een keer een dag is dat ik het wat rustiger heb, dat ik denk van ja, vandaag kan ik gaan vloggen. Maar wanneer is dat? Wanneer komt zo'n dag? Dat weet ik dus niet. Ik ben constant maar aan het trappen, haasten om überhaupt leeg te komen. En soms dan lukt het nog niet elke dag. Dus ja, ik weet niet in de toekomst hoe we dit moeten gaan aanpakken. Of nou ja, hoe ik dit moet gaan aanpakken. Ik vind het wel echt, dat meen ik echt, heel erg leuk om te doen. De eerste 3 video's die ik gemaakt heb, die zijn natuurlijk nog een beetje vreemd en raar misschien. Maar ja, je moet ook begrijpen dat ik helemaal nul ervaring heb. Dus dat ik niet precies... Ja, het is allemaal nog even ontdekken hoe het allemaal moet. Maar ik vind het echt hartstikke leuk. En ik kreeg heel veel positieve reacties en vrij veel views. Dus ja, hoe dat dan in de toekomst moet, dat weet ik niet. Ik wil het wel graag doen. Alleen... het zal misschien iets minder worden. Iets minder worden, ja. Ik weet het niet. Maar ja, we houden sowieso de positiviteit erin. Want dat is wat ik graag wil. We zijn natuurlijk niet hier op dit kanaal, op YouTube, om negativiteit te brengen. Dus we gaan sowieso, wanneer we tijd hebben, lekker een vlogje opnemen. Vandaag wilde ik een vlogje opnemen, maar het is stervensdruk. Ik heb er gewoon geen tijd voor. Dus voor deze 4e video zou ik gewoon wat leuke beelden bij elkaar schieten. Zodat jullie toch wat beeld hebben. En dan toch ook eventjes weten in 2021 hoe het ervoor staat. Hoe het eruit gaat zien. Dus tot zover dit bericht. En blijf me sowieso volgen. Ook al wordt het dan wat minder.